en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is minister Carola Schouten. Ze heeft landbouw, natuur en voedselkwaliteit in portefeuille. Ze is nou haast de mannen de baas van het ministerie dat waarom kwam, dat van Landbouw. Carola Schouten zit in het onderhandelingsteam van de ChristenUnie en kreeg een post in het nieuwe kabinet Rutte. Maar wat kan zij van de boeren betjutten? Carola Schouten, van harte welkom in het Politbureau. Dank u wel. In het Nederlands doen we het vandaag. Ja. Goed een maand minister van Landbouw. Wat is u het meest tegengevallen? Tegengevallen. Het is best vreemd dat er nu opeens heel veel dingen weer voor je geregeld worden. Dus je moet, normaal ben je altijd gewend, ik was Kamerlid en dan ga je gewoon zelf, met al je stukken en alles, ga je elke keer naar alle zalen toe. En nu komen alle mensen naar jou toe, naar jouw kamer. Dus dan is het wel lekker om gewoon even naar Friesland te gaan. Ja, met een dienstauto natuurlijk. Ja, dat hoort er ook bij. Ja. De keuze voor landbouw was niet uw eerste keuze, hè? Nou, ik wilde heel graag. Ik heb samen met Gert-Jan Segers, die hier ook wel eens vaker op bezoek is geweest, die zelfs in Leeuwarden heeft gewoond, maar heb ik de onderhandelingen gedaan. Ja. En Gert-Jan die vroeg op een gegeven moment: zou je het kabinet in willen? Zei ik, dat wil ik, maar dan wil ik dat wel op een ministerie wat een zakelijke kant heeft. Ik heb een bedrijfskundige achtergrond. Sociale zaken werd vaak genoemd, hè? Werd vaak genoemd, maar ook een kant waar echt het menselijke aspect heel erg centraal staat. Onderwijs zou je kunnen doen dan? Ja, maar dit is een portefeuille waar je juist die twee combinaties hebt. Aan de ene kant gaat het om zakelijk, om boeren, tuinders, landbouwers, vissers die bezig zijn om een bedrijf te runnen. Maar het zijn wel, wat ik altijd zeg, wel bijzondere bedrijven in de zin dat je dat doet met heel je hart. Je bent boer met je hele hart. Dat is niet zomaar een bedrijf dat je runt. Dat is een levenswijze. Dus het was geen troostprijs, dit ministerie? Nee. Ik ben heel blij dat ik dit ministerie heb. En u bent boerendochter ook, hè? Ook. Dus u weet wat het is. Ja. Ik ken het leven de op landbouw de boerderij. kent u ook. Wat zijn de dilemma's waar u voor staat in de landbouw? Wat ik nu de meeste tegenstellingen die ik tegenkom en waar ik heel graag die wil gaan overbruggen, is dat je aan de ene kant landbouw hebt, aan de andere kant natuur. Het zit allebei in de naam van het ministerie. Maar wat mij betreft zijn dat geen verschillende werelden. Ik weet als boerendochter dat je als boer altijd afhankelijk bent van de natuur. Je bent altijd afhankelijk van het weer, van hoe het gaat met het land. En ik zou juist zeggen, juist een boer weet hoe die ook met natuur moet omgaan en hoe belangrijk het is. Ja, de boer is ook ondernemer natuurlijk, hij moet geld verdienen. De belangen zijn anders. Hè. Landschapspijn is hier ook wel het woord wat gedaan wordt. Bestrijdingsmiddelen die hij gebruikt. Daardoor geen vogels, geen bloemen meer in de wei. Daar is heel veel kritiek op. Ja, maar hoe kunt u dat samenbrengen dan? Nou, het mooie is, ik ben vandaag al op meerdere plekken geweest. Ik ben begonnen bij de dairy, bij de campus. Om daar te zien wat voor nieuwe technieken er ook allemaal worden ontwikkeld. Maar daarna zijn wij naar een boerenbedrijf gegaan die landbouw inclusief, of natuur inclusief werkt. Dus die aan de ene kant is het een boer, de familie Finnema, die in Warstiens, die heel duidelijk bezig zijn om ook gewoon te boeren, om ook voldoende productie te hebben. Maar tegelijkertijd echt, wat ik zou zeggen, als rentmeesters om te gaan met het land. Om bezig te zijn met de natuur. En daar heb ik gezien dat dat ook samen kan gaan. Maar het gaat eigenlijk maar om een heel klein percentage boeren die dat natuurinclusief boeren werkelijk tot een financieel succes kan brengen. Ja, maar ik denk dat dat juist de uitdaging voor de komende periode is. Om ook te zorgen dat het geen tegenstellingen zijn. Ja, er moet geld bij, heel simpel. Ja, maar van uw geld. Nou, een boer weet ook goed hoe hij zelf zijn zaken moet runnen. Het is niet zo alleen dat bij ons er geld bij moet. Maar we moeten wel zorgen dat het wel verdienmodellen zijn die er ook uit kunnen. Ja. En dat moeten we met elkaar doen. Dat is niet iets wat alleen het ministerie moet doen of alleen de boer. Daar moeten we echt met elkaar samenwerken. Maar u noemt het woord al, rentmeesterschap. Dan heb je natuurlijk ook het melkquotum, daar kom ik dan mee, dat is afgeschaft. Boeren mochten weer meer vee hebben, er komt meer stront, meer mest wat uitgereden moet worden. We hebben dan derogatie, dat je meer mag. Ja. Maar uiteindelijk moet daar wel wat mee gebeuren. En u zit uiteindelijk niet aan het roer, dat is Brussel. Is dat een probleem? Nou, vanuit Brussel hebben we natuurlijk ook al een uitzondering gekregen. Wij mogen inderdaad al wat meer mest produceren dan de gemiddelde landen. Ja, blijft dat ook zo? Nou, dat is iets waar we gewoon hard mee bezig zijn in Brussel om dat ook te behouden. Daarvoor maken we ook plannen. En die plannen die zien er ook op toe. Want het is natuurlijk niet zomaar voor niets. Je moet ook zorgen dat als je meer mest mag uitrijden, dat je dat op een verantwoorde manier doet. En dat het ook niet ten koste gaat van de bodem en van de waterkwaliteit. Martijn van Dam, de staatssecretaris van Economische Zaken, die heeft een avond gehad in Zwolle. Daar ben ik toevallig geweest. Ja.
veel problemen. De boeren waren boos op hem, omdat hij natuurlijk wel voor hun belang opkwam, maar niet goed genoeg, zeiden zij. Als die derogatie verdwijnt, dan zal de koude sanering komen, boeren verdwijnen. Bent u daar bang voor die toekomst? Wij zijn nu heel hard bezig, ook in Brussel. Echt elke dag zijn er ambtenaren bezig om te zorgen dat wij ook de plannen voor het voetlicht brengen, waarop we laten zien dat het wel samen kan gaan. We hebben daar ook een heel actieprogramma op gezet om te zorgen dat we maatregelen nemen die aan de ene kant ervoor zorgen dat we gewoon de bodem en de waterkwaliteit op orde hebben. Aan de andere kant ervoor zorgen dat gewoon die boeren ook gewoon hun bedrijfsvoering kunnen doen. En ik heb er vertrouwen in dat we dat ook goed voor het voetlicht kunnen brengen in Brussel. En daar zijn we heel hard mee bezig. Maar dat is inderdaad wel waar het moet gebeuren. Denkt u dat de sector niet moet krimpen de komende tijd, de landbouwsector? Ik denk dat de sector zich ook wel weer moet ontwikkelen. Een sector die stilstaat, dat is per definitie achteruitgang. En ik denk wel dat de sector ook, en dat ik heb bij de dairy ook gezien, dat ze daar erg mee bezig zijn. Hoe je bijvoorbeeld concepten kunt ontwikkelen, waarin je aan de ene kant een productie kunt hebben. Ja, maar innovatie kost geld, hè? Innovatie kost altijd geld en je verdient er eerst nog niks mee. Nee, maar innovatie is wel de manier om te zorgen dat je ook echt mee kunt blijven met je tijd. Dat geldt voor elke bedrijfstak en dat geldt dus ook voor het boerenbedrijf. Maar Dairy Campus zou wat u betreft meer geld kunnen krijgen om dit soort zaken te ontwikkelen? De dairy die heeft al heel veel financieringsbronnen. En ook, er zijn natuurlijk ook boeren zelf die zien dat die kennis die daar ook wordt ontwikkeld, dat zij die kunnen toepassen. Dus ik denk dat daar al heel veel mogelijkheden zijn die ook benut worden, heb ik vandaag gezien. En het mooie vind ik dat wij ook zelfs kennis exporteren naar het buitenland. Maar als u dat zo belangrijk vindt, dat vindt u inderdaad, hè, wat er in de Dairy Campus gebeurt, dan zou u als ministerie toch moeten zeggen, we hebben nu weer een ministerie van Landbouw. Geef er een flinke zak met geld om verdere plannen te ontwikkelen. Ja, maar het gaat met elkaar. Het is niet alleen maar van hier heb je geld en realiseer het maar. De dairy kan alleen maar draaien als er ook heel veel partners met elkaar samenwerken. De verschillende onderzoeksinstellingen, universiteiten, maar ook de mbo's, maar het bedrijfsleven zelf. En daar zijn wij ook onderdeel van. Ja. Boeren zoeken ook naar alternatieve wijzen om geld te verdienen. Dan heb je het onder andere over mestsilo's, je hebt het over windmolens op het erf. In Friesland hebben ze gekozen, het moet op het water, mag niet. Dat soort regelgeving, wat vindt u daarvan? Ja, regelgeving is niet om te pesten. Regelgeving is ook om de belangen van verschillende partijen natuurlijk af te wegen. Ja, de boeren ervaren dat anders, hè? Die regeldruk is wel erg groot daar. Nou, ik zie ook wel dat er heel veel regels zijn. Ik denk dat we daar ook gewoon in de toekomst gewoon goed naar moeten kijken hoe we dat ook slimmer kunnen doen. Dat kunnen minder worden? Nou, ik wil in ieder geval proberen om het minder te maken. Dat vind ik wel een ambitie. Omdat er ook echt ik zie ook de administraties die soms bijgehouden moeten worden. Ja, je bent al bijna heel erg een tijd bezig om dat allemaal op orde te krijgen, zonder dat je dan zelf aan je bedrijfsvoering hebt gewerkt. Dus daar kunnen verbeteringen komen. Maar regels zijn er niet altijd voor niets. Het gaat er ook om de belangen af te wegen. Ook van een samenleving, een dorp, waar al die activiteiten Maar het is wel 5 voor 12. Hè? De meeste boeren zijn boven de 50. Als ze hun bedrijf moeten sluiten, dan blijft er niks over. Gaat ten koste van het platteland. Krimp, ja, ook in uw portefeuille. Zeker, maar wij hebben bijvoorbeeld al, waar ik heel erg trots op ben, ook in het regeerakkoord een fonds opgenomen voor jonge boeren. Dat we jonge boeren ook een financiële impuls kunnen geven om ook te zorgen dat ze de bedrijven kunnen overnemen. Want dat valt niet mee. Het zijn grote investeringen, ook vaak grote risico's die ze nemen. Wij willen graag de boeren behouden voor ons land, ook voor het landschap, het platteland. En daarom hebben we daar ook geld voor vrijgemaakt om te zorgen dat ze verder kunnen. We zullen zien hoe het komt. We zullen zien hoe het komt. Heel goed. Dit was even zien naar cartoonist Gerco van Beek, hoe die naar Carola Schouten en de landbouwshut. U krijgt het mee? Heel mooi. Okay. Mijn tweede natuur, dat klopt helemaal. Ja. Dank u wel voor de komst naar het Politbureau. En in het belang van Friesland hopen we dat u ook in de toekomst beschikbaar blijft voor ons. Tuurlijk, uiteraard. Dat komt best wel knap in het Nederlands. Dat kan niks knap Nederlands, ja. Ken we ons vaker. Dat doen we vaker, ja. Nou, ons afvieren deze Nederlandstalige aflevering dus van het Politbureau. We gaan met de Nijweeker weer. Graag ontdaan. Mooie jong nog.